iedereen heeft een ballon in zijn hand, want vandaag starten we met een maand vol kracht. Kracht is niet alleen sterk, maar kracht is een heleboel en daar gaan we deze maand mee bezig. Jullie hebben allemaal een ballon in je hand, want we zouden de kracht van lucht bekijken. Maar nou staat er een busje vol kinderen en ik vind het wat sneu dat die nou in het busje zitten, dat die helemaal niet hierbij staan. Kan het busje niet deze kant op komen? Heeft die bus pech? Misschien moeten we die bus wel deze kant op trekken. Is er niet iemand die heel sterk is, die zo'n bus kan trekken? Hé, kijk eens wie hier aankomt. Volgens mij is dat de sterkste man van Friesland. Oh, Jan Wagenaar. Daar komt hij aan. Oh jee. Oh, lukt dit? Ja. Geweldig. Wat is die man sterk. Wat een kracht. Yo! Geweldig. We zijn hier op een conventschool in Snits. En wij hebben straks een hele culturele maand die een teken staat van kracht. En we willen we een feestelijke opening mooi doen. En dan hebben we Jan Wagenaar uitnodigen. En die jouwt dus nou mooie demonstraties voor de spierkracht. 1, 2, ja! Daarheen trekken. Trek hem eruit. Uitrennen, kom maar. Spierbal. Vasthouden. Kom maar. Zo. Kom op. Moet je er wat zenuwtjes Wist een beetje sterk? Oh, het is soms op. Heerlijk. Het is wel moeilijk. Kom aan.